De Nederlandse windsurfers binnenkrijgen klaar met de trainingen onder Copacabana en trainen op het stuit in Miami. Voor de Fries Koops, die de coaching docht van de talentvolle Lilian de Geus, is het zaak om haar zo gauw als mogelijk klaar te krijgen voor het grote evenement. We zijn hier inmiddels een aantal keer geweest. En het is eigenlijk elke keer weer nieuwe ervaringen opdoen qua wind. Qua windpatronen, om straks op het moment dat de wedstrijd er is tijdens de Olympische Spelen, om makkelijke dingen te herkennen, makkelijker te kunnen anticiperen, omdat het een zeer complexe omgeving is. De 48-jarige Koops had zelfs een succesvolle surfcarrière gehad en leerde onder andere de Silas Berghout de koning naar de medailles op de Spelen van 2008 en 2012. In Brazilië is het op het stuit midden in de zomer en dat betekent dat de Spelen in de winter plakvinden. Het waar is dan wat onstabieler. Je kunt wat regen hebben als er een koufrontje voorbij komt. Temperaturen gaan dan naar een graad of 22, 23. Maar de volgende dag kan het ook weer 30, 35 graden zijn. Dus een beetje van alles. Nu staat de Braziliaanse stad net bekend als de meest veilige. Daarom binnen de maatregels na. We wonen bijna in een soort van gevangenis. We zitten in een hele veilige wijk, Oerka, waar het NOC-NSF een huis heeft gehuurd. En daar kunnen alle bonden en dus ook wij gebruik van maken. Nou ja, we blijven eigenlijk, op het moment dat het donker is, blijven we hier in de wijk en komen niet naar buiten. Dat heeft alles te maken met inderdaad veiligheid. Het gebouw van het NOC-NSF maakt dan meer veiligheid bieden voor de zielers. Meer dan een paar toeristische plakken krijgen ze net te zien van Rio de Janeiro. Een keer naar Copacabana, een keer naar Sugarloaf, om van boven de stad te bekijken of een keer naar Jezusbeeld, dat is leuk. Maar heel veel is er niet als je ook denkt aan je veiligheid. En ja, dat is af en toe lastig.